Sietse Smits van Omrin is van de morgen om 11:00 al op een zaak in Ljouwert. Er wordt een flink pak sneeuw verwachten en de verwachting is ook dat de wind bot onhelpt. Kans op sneeuwduinen dus en daarmee een soort oerlest voor het verkeer. Smits bepaalt wanneer het zijn man erop uitmatten. Alles zit in de stijgers om grut uit te rukken. Maar Smits had al gauw in de gaten dat het even wat oors uitpakt als verwachten. Ja, maar wacht je weet niet wat waarde aanstelt. Dus ja, je bent hier stand-by. En de verwachting is dat een heel erg groot neervallen zal. Maar dat is waar we omgaan. De verwachting is het zelfs aan 4 weken dat het maar 2 centimeter vallen zo. Maar er is wel een beetje sprake van dat het een beetje opleeft. Dat kun je zelf ook wel zien, dat het een beetje meer snijden. Maar we dachten niet om jou trein, ik ben je van niks. Nee, dat denk ik voor het net. Ik ga liever dat je hier binnen dan je het leid binnen. Je kunt beter zwaar je dat in de markt hebben. Toch gaan er van een momenteel nog 14 auto's en trekkers van Omrin op een paard. Want je weet het vanzelfs maar nooit. We hadden wel 4 woorden man oproepen. En ja, dan ben we wel ket wel uitgegaan. Want we vonden dat er een aantal verdunning weer van het soort dat we dwaan moesten. Maar goed, scoren dat hoe eigenlijk net, hè? Want de leiding die zijn er niks, vooral struien. Ja, vooral struien. Maar moet nu dan kunnen we wat vat krijgen op een sneeuw, dat je de duinfarming krijgt. Dus ja, dan is het altijd makkelijk als je een stroboer te varen, dan let ze een zakje en dan had je dat voort in ieder geval. Een van de ploegen moet naar het centrum van Ljouwert, de Nijstad. Gewoon wij, wie daar altijd te merk, maar die is nu weer verplaatst naar het Saailaan. Het is rustig en een heel soort sneeuw leidt er net. Omrin-meewerker Gert-Jan ter Horst is er gauw doorheen, maar in het centrum van Ljouwert moet hij altijd extra alert wezen. Hij had nog wel een boodschap voor de fietsers en automobilisten. Wij kunnen met schuiven ook niet iedere keer in de strooi dat ze wat meer afstand houden, want anders zitten ze steeds dicht op ons. En dan komen wij ook niet een stap verder. En kan het gevaarlijk wezen? Ook gevaarlijk, absoluut. Ik bedoel, voor hetzelfde glijden ze door en dan knallen ze bij ons op. En dat is niet de bedoeling natuurlijk. Veiligheid gaat alles, boven alles.